Het is ondertussen al meer dan een jaar geleden dat Harsboutendorp werd opgeschrikt door verschrikkelijk nieuws. Kabouter Stofzager was verdwenen. Spoorloos. Na zijn verdwijning kwam dit bericht al in het nieuws. Dames en heren, goedemiddag. We beginnen de uitzending met nieuws dat net is binnengekomen uit Harsboutendorp. Verslaggever Karel Bouter. En toen zag ik dat Kabouter Stofzager verdwenen was. Kabouter Stofzager die maakt het pad altijd schoon hier, 's nachts. En het was een rommeltje hier. En hij was nergens te vinden. En dat is nog nooit gebeurd. Dus ik denk dat er iets ernstigs gebeurd is. Helaas hadden alle berichten in het nieuws weinig zin, want Kabouter Stofzager werd niet gevonden. Maar enkele maanden geleden kregen we opeens een nieuwe tip binnen, waarin Kabouter Stofzager zelf te horen is. Zo, ik heb hier zo goed verstopt, hier vinden ze me nooit. En dan merken ze in het kabouterpad gelijk hoe belangrijk ik wel niet ben. Dan wordt het maar een beetje een rotzooi hoor. Dat maakt mij niet uit. Maar oh, wat zie ik nou? Ik heb mijn telefoon aan laten staan op filmen. Snel uit, uit! Dit is dus de enige tip die we hebben. Maar de kabouterpolitie heeft laten weten dat ze het veel te druk hebben om ons te helpen zoeken. En daarom hebben we jouw hulp nodig. Ja, van jou, jij die zit te kijken. Vind Kabouter Stofzager. En als je hem nou gevonden hebt, laat het dan snel weten, want Kabouter Burgmeester heeft een grote beloning uitgeloofd voor degene die hem vindt. Nou, ik ga ook snel zoeken. Stof! Stof!